iedereen. Vandaag laat ik jullie zien wat er in de beautybox zit van september. Tenminste, ik neem aan dat de beautybox van september. Ik heb hem al uitgepakt, dus het is geen unboxing. Maar ik geef wel mijn mening over wat ik van de producten vind. En ik laat jullie zien dat de prijzen zijn en zo. De beautybox is altijd gewoon zwart, simpel, mooi, classy. Ik hou ervan. Hetzelfde geldt voor het kaartje. Het is een zwart-wit kaartje met een hele mooie foto. Ik hou wel van dit soort foto's. De wenkbrauwen springen er natuurlijk uit en de lippen. Een hele krachtige uitstraling dat het er haar heel strak naar achter zit. Maar de quote die erbij staat is: "Don't let anyone with bad eyebrows tell you things about life." En ik vind hem geniaal. Lieve abonnee, het is natuurlijk nooit leuk om de zon te zien verdwijnen en te realiseren dat de met zonder jas periode officieel over is. Toch heeft elk segment zo'n charme. Stop. Oké. Ik wil jullie meedelen dat als jullie dit zien, ik net een artikel heb geschreven over de herfst. En ik zoiets hetzelfde zei. Dus dat vind ik wel grappig. Anders komt die in de loop der week, deze week online. Denk aan mooie kleuren die je terugziet in het landschap. Maar ook, op het gebied van beauty hebben we niks te klagen. Koude temperaturen en korte dagen betekenen dat dubbel dikke gezichtsmasker, een donkere matte lipstick en smoky eye palettes weer van zolder gehaald mogen worden. Nou ja, zolder. Huh? September staat namelijk niet alleen in het teken van veranderingen van temperaturen, maar ook over een nieuwe fashion seizoen. Daarom deze maand de gekke beautybox die hierop inspeelt. Denk aan superhippe huidverzorgingsmerk Mario Badescu en alle sterren van die alle dat alle sterren van Hollywood gebruiken, maar ook voorzien we een full-size haarmasker van het Zweedse salonmerk Marianila. En denken we met een fantastisch product van Brow Girl Anesthesia aan je wenkbrauwen. Misschien wel de hipste trend van het moment. Ik kan me helemaal vinden in dit stukje tekst, want ik voel me helemaal in element nu. Laten we eerlijk zijn, met de beautybox van deze maand hebben we het zonnetje helemaal niet meer nodig. Liefst kusje beautybox team. Ik kom gewoon vinden. Dit keer is het labeltje mijn kleur blauw en dan een beetje mat, maar toch ook weer glimmend. Ik vind hem cool. Als eerste zitten er twee foldertjes bij. Van Anesthesia en van Marianila. Ik had al eens gekeken en ik hou er tegenwoordig echt van luxere dingen. Oké, dan ga ik ook maar beginnen met dat product. Dit is de pot met haarmasker. Dit is de pot haarmasker. Het is dus de Color Guard Mask UV Palette Luminous Color. Palette Luminous Color Mask with Pomegranate is currently formulated to give lustrous shine and protect your colored hair. Your hair type is unique. That's how I should say. Het zit mooi afgedekt met een plasticje. Het ruikt heerlijk. Yum. Het ruikt een beetje naar Hema. Jip en Janneke producten. Alleen dan subtieler. Ik vind de pot echt mega, maar ik vind hem wel mooi. Het is ook niet met gekke etiketten erop, want dan gaat het alleen maar loslaten. Het zit er echt in verwerkt. Dus ook de sticker, of de, dit wat op de sticker lijkt, is er gewoon in verwerkt. En dit masker is full size en is 22 euro. Dan zitten er twee producten in die me verdacht veel bekend voorkomen qua verpakking. En dit is Scottish Fine Soaps. En die heb ik ooit eerder eens van een beautybox gehad. Dit is een body milk en een shower gel, maar zet een koe op. Ja, het ruikt ook. Ja, milky. Ja. Voor 50 ml betaal je 5 euro en dit zijn ook 50 ml. Dan zit er iets in van Mario Badescu en dit is een super schattige. Ik denk het wel, want dan dit een full size is. Dat is wel raar, dat is wel duur.
hair, that, but that's cool. Een enzyme cleansing gel, dus ik denk dat het een face wash is. En ik weet al dat mensen heel erg enthousiast zijn over Mario, but that's cool. Het ruikt heel erg lekker. Groen. Het ruikt groen naar gras en zo. En ja. Het is een... Hoeveel milliliter is dit? Voor alle skin types, skin types, huidtypes. Naam staat hier niet op hoeveel milliliter dit is. Ik denk dat dit zo van 10 milliliter is of zo? Ik weet het echt niet. In ieder geval voor 236, wat een gek getal. Milliliter is het 16 euro, dus dat valt ook nog wel mee. Jongens, die merken zijn niet zo duur. Of ben ik nou gewoon dat ik snel denk van, oh, valt er mee. Als laatste zit er nog een wenkbrauw gel van Anastasia in. En Anastasia is dus een het wenkbrauwmerk. En mijn moeder heeft er een keer een setje van gehad. En het enige wat nog gebruikt kan worden, is de poeder. Dus die heb ik ook gekregen. En de wenkbrauw gel die zij had, die... Ja, die begon echt te stinken. Ik maak deze nou ook niet open, want dan gaat deze eigenlijk ook over de datum. Want ik heb namelijk nog een wenkbrauwgel. Ik verwacht dat ik deze in, nou ja, eind oktober ga gebruiken als ik dus terugkom van, of net iets voor, als ik terugkom van Griekenland. Want ik neem mijn wenkbrauwgel die ik nu heb, die neem ik mee naar Griekenland. En dat die dan zo nasty wordt, dat ik hem gewoon als wenkbrauwgel ga gebruiken. Mensen die mij niet volgen, die zouden begonnen niet dat over gaat, dat die weer puur kijken voor dit. Ja. Deze point is het eind van de maand. Ik vind het interessant, want ik vind de wenkbrauwpoeder super fijn. Alleen die ik nu heb is de Ash Brown, of de Ash Blond, of in ieder geval Ash. Een van de bekendste kleuren volgens mij, maar het is niet mijn kleur. En dat had ik al zo'n vermoeden. En door dit te lezen ben ik erachter gekomen dat het inderdaad zo is. Ash Brown heet die. Het sprak voor vrouwen met donkerbruin tot zwart haar met een koele uitstraling. Nou, volgens mij ben ik een warm persoon. Ik weet het niet. Ja, een warm persoon van binnen wel, maar een warme uitstraling. Maar ik heb geen zwart haar. Auburn of caramel. Want caramel is voor vrouwen met lichtbruin haar met een gouden en rode ondertoon. En auburn is voor vrouwen met rood, blond, kastanjebruin of bordeauxkleurig haar. En dat heb ik wel een beetje. Ik ben wel echt benieuwd naar de wenkbrauwgel. Deze wenkbrauwgel is... Is dat hier op hoeveel het is? Oh, dit is een 2,5 milliliter. En voor een 24 milliliter betaal je 27,95. En ja, dat is wel prijzig, maar met een wenkbrauwgel doe je ontzettend bang. Ik vind het wel leuk dat dit zo mini is, want... Ik weet niet of die ook zo te koop zijn, kleintjes. Of misschien in een setje of zo te krijgen. Maar dat is wel leuk. Conclusie over deze box is dat ik hem echt heel leuk vind. Ja, ik ben dan zo'n persoon die zoiets heeft van... mini douchegels en zo hoeven van mij niet. Maar ik kan begrijpen dat het voor anderen wel heel erg leuk is. En ja, niet zo mijn geur. Maar ik maak het wel gewoon op. Ik heb dit binnen... Eén of twee keer op net hoe ik net welke zin heb. Dit geur doet me echt denken aan... Ik weet niet, weet je... ik ben wel heel erg enthousiast over de... Of heel erg benieuwd naar de Mario Badescu dingen en de Anastasia producten. Omdat ik daar... Of Anastasia Brougel. Omdat ik gewoon over Mario Badescu heel veel goeds hoor. En Anastasia ook. En ook op Wenkbrauwgel. En... Ja? En ook ben ik heel erg benieuwd naar dit merk. Ik ben benieuwd hoe duur de haarverf kost. Want daar zit 300 ml in en daar met een pompflacon en zo. En ja, als ik die een keer ga bestellen, dan ga ik die ook zeker review voor jullie. Dus ja. Dat dit wel zo'n merk dat echt nieuw is. Ja, in ieder geval voor mij nieuw is. Ik heb er ook in Beautyland nog nooit van gehoord. Zal vast wel bekend zijn, maar ja, dit is echt. De geur is heerlijk en. Ik vind het ook heel fijn dat er zo'n clipje op zit. Maar... dit trekt mijn aandacht. Ik vind dat leuk. Ik vind het jammer dat er geen lipstick of zo in zit. Of een... Ja, verder vind ik het een leuke box. Ik zie je de volgende keer en tot ziens. Doei!